Oké, goedemiddag allemaal. We zijn er weer. We hebben vandaag de derde keer. En wat hadden we ook weer op de eerste les gedaan? De cha-cha-cha. En vandaag eigenlijk misschien wel de mooiste dans, de tango. Wij hebben de tango vandaag geoefend. De tango. 3, 4 en loop. Loop, wiebeltje en stap, zij, sluit. 1, 2, 3, 4, wiebeltje. Is dit een moeilijke dans? Ja, dit is niet de meest gemakkelijke dans, maar het is wel de meest ritmische dans. En dat is eigenlijk het leukste van de tango en daarom gaan we hem natuurlijk ook doen met elkaar. Maar zeker om het samen even te doen is toch wel een dingetje, denk ik. Hè? Maar we doen het goed, we zijn goed bezig. Ik zet de muziek aan, daar gaan we. Eén, 2, 3, 4, loop, loop. Wiebeltje, stap, zij, sluit. Loop, loop, wiebeltje, stap, zij, sluit. Het is wel een beetje spannend, maar het is leuk omdat je mag dansen en er zijn ook hele vrolijke liedjes. Ik vind het wel leuk, maar soms ben ik ook wel wat zenuwachtig. En dan kom je naar mij toe, leg ik de hand op de rug en jij legt hem erop. En dan hebben we een prachtige danshouding en dan kunnen we het ook samen, hè? Dus loop, loop, wiebeltje, stap, zij, sluit. Nou, het stijldansen is niet meer dat iedereen dat doet. Gaandeweg is men steeds meer gaan streetdance, hip-hop, allemaal dansstijlen alleen. Wij bieden nu stijldansen aan de basisschoolkinderen van groep 5 en 6. Dus dan kan het zo zijn dat deze lessen dus gewoon gaandeweg blijven, zodat het stijldansen dus ook gewoon wat bij Nederland hoort, dat blijft bestaan. 1, 2, 3, 4, loop, loop. Wiebeltje, stap, zij, sluit. Loop, loop, wiebeltje. Jullie dansen met de jongens, hoe is dat? Nou, raar, want je hebt het nog nooit gedaan. Leuk. Raar omdat je niet elke dag met een jongen danst. Doe je niet gewoon zomaar, je pak je voetje of zo en dan ga je dansen. Is het ook spannend? Ja. Omdat ik dan niet weet welke dans we gaan doen en dan is het in één keer heel moeilijk, terwijl je denkt dat het makkelijk is. Of je op iemands tenen staat, als je de dans nog niet zo goed kent. En ben je nog niet op iemand zijn tenen gaan staan? Een beetje nog. Wel.